Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. Net van de Frieske Marren, want je weet, er wordt net zield. Maar in dit jubileum hier is er genoeg te bepraten over de historie van de SKS. Dat doen we met gasten, maar ik met reportages. We doeken de historie in. 4 voet, maar ik dicht erbij. Weet je nog, die hele spannende ontknoping op een Snitsermar? We gaan als eerste volgens mij om een bovenboei. En dan denk je van nou, dit wordt kat in bakkie. Maar ja, dan kwam inderdaad die jonge hond. Die was ook uitdagend was, maar dat alles gewoon mag mogelijk weer. En die maken het dus steeds moeilijker, want ze kwamen steeds een schipje dichterbij natuurlijk. Oh bliksem, maar als we er nou maar een schip tussen houden, want alleen nog één worden weer net genoeg. Ja, Douwe Visser wie dat. Daar praten we aan toe terug. Maar er is spanning, ja, dit hier. In valkjes. Ja, een geweldige ervaring natuurlijk. Hartstikke leuk. Alleen die rotte rotbrouwers, hè, altijd in de weg, joh. Die broers die maken elkaar hartstikke dood en wij zijn de pineut, hè. Maar ik joet gasten aan tafel. Anne Tjerkstra en Gerhard Pietersma. Anne Tjerkstra, nestor in de SKS, skipper van de Jouwer en Langwarwest. En Gerhard Pietersma, zo'n 2004 skipper op het scootje van Jennewaard. Welkom heren. Hoe gaat het eigenlijk, Marjem? Nou, het gaat hartstikke beetje. Ja? Ja. Ik kan me zo voorstellen dat het zwarte gat volledig onwijzig is. Is dat zo? Nou, we hebben al gehad op de film, dus het komt helemaal goed. Ja. Klopt dat? Ja? Ja. En Anne, hoe is dat voor jou? Want je bent bemanningslid. Ja, ik ben er wel vreselijk aan wennen. Het went ik net. Het is wel beter worden, maar in het begin toen het jaren, toen dacht ik, het scootjeszeilen gaat net terug. Als je me dat in januari vertelde, dan heb ik dacht, nou, Friesland die beleeft een aardverschuiving, dat alle scootjes in een groen ruitje. Of een vulkaanuitbarsting, dat heel Friesland onder lava loopt met scootjes en alles. Maar het is ondenkbaar dat het scootjeszeilen net terug gaat. En toen ging ik heel ongerust worden. Ja. Maar het is een heel iets beestje, een virus neemt, dat je shit met blij tegen hebt. Ja. Maar die hoort de skippers wel van de helm houdt houden. Ja, en dat is even wennen. Ja. Ja. Nou, is er één ding, we komen dadelijk hier wel op verder, hè, maar er is één ding wat je hem echt bindt. En dat is het steertejacht. Gerhard, do bist no skipper. Anne, do wiest dat jet iets. Vat het steertejacht Ja. is de simmer? Vorige week begonnen te varen. En we varen nu van Joen hebben we de eerste vaartocht, officieel. En dan elke dag. Tot naar de bouwvak, elke dag. En hoe is dat statenjacht? Nou, het is natuurlijk een prachtig schip. Het is een van onze zielskippen die nog origineel is. En Anne heeft er altijd heel goed op past. En ik ben nou degene die erop passen mee. De keer mijn collega's. En ja, dat is gewoon geweldig om daarmee te zien. Ja, daar vaast mij Arno Brok. Ja, onder Die had andere. ik een bijnaam voor die, heb je het? Oh, je dat zo? Ja. Ah, ik zou het net weten. Ja, Pop. Oh, je dat zo? Ja. Oh. Wist je het net? Nee, geen idee. Maar ze maar eens even vreetje. Nou, ik zal maar eens even ja, vreten. ja. Want ja, dat statenjacht, dat is van de commissarissen, hè, die gaan er maar op een paard. Anne, hoeveel commissarissen heeft u daar op dat steertejacht mijn naam? Het is net van de commissaris, het is van die zalg, hè. Nee, ja. Maar die zielen er hoofdzakelijk toch wel op. Maar ik heb Riepstra mooi maken en dan kwam Wiegel en toen kwam Hermans en toen kwam Nijpels. Nee, wacht even. Ja. Ja, en Nijpels. Nijpels. En zit er nou een groot verschil tussen al die commissarissen? Ja, Riepstra die wie wat zwaarder als oren, die ziet er heel goed uit. Ik snap wat je bedoelt. Maar ze moeten alle Friesland besturen en ze moeten iets voor Sint-Wurgje. In Den Haag en weet ik maar, in Friesland en op het Stedenjaar. Ja. En dan Jerry wel eens wat en de ene doet het misschien beter aan de oren, maar over het algemeen is het hartstikke goed. Ja, hij een beroepsgeheim? Alles is geheim. Alles is geheim. Ja, vertel het niet. Wat Brok influistert, steeds maar. Nou, Anne zei het ik, we jaren heel zot, maar vertel het niks. Nee. Spannend. Ja. Ja. Wat ik spannend is deze periode. Gerhard Owiest heel voel en emotioneel. Hoe het feit dat het scootjeszeilen allast is. Is dat al wat betijd? Nou, ik ken nog steeds het mooi in. Dus, wij zijn er wel klaar voor als, zeg maar, als bemanning en skipper van Januar.
Een bestuur weet ik al even voor waar je in alles apparaat. Bij Wijnziet kregen we een mailtje dat we misschien weer zielen mochten. Nou, en Toontje zei jongens bij elkaar erop. We zijn morgen het kutje op turen. We zijn om 8 uur begonnen. Nou, vrijdagmiddag om 4 uur hebben we alles klaar. Er stond alles erop. En Wijnziet liep maar zielen. Ja, maar dat SKS-zielen net trok je, daar wist ook heel emotioneel hoe. Dus hij er wordt een stuk van zijn lippen afpakken. Ja, ik ben altijd met scootzielen geweest. En ik kan me net voorstellen dat ik geen scootzielen is. Nou, er Nee. zijn helemaal geen scheppen. Maar is er intussen wat meer begrip? Ja, begrip, ja. Ja, er is wel begrip, maar ik snap het net. Het gaat om publiek op een wal. En ja, dat vind ik altijd moeilijk om daar iets van te zeggen. Van, wij zijn er klaar voor. Ja. En dat is het dan. Ja, maar ja, dat virus aan. Kist je het begrijpen dat het al last is? 3 maanden geleden sowieso. 2 maanden geleden sowieso. Maar nu hier ik eigenlijk net alleen nog een beetje hoop had, maar ik een beetje verwacht dat het SKS is. Zo 18 juli gaan we gewoon zielen in grauw. Qua scootjes en bemanning kennen het wel. Wij zitten maar 14, 15 man aan boord. Wij hoeven elkaar net aan onderuitje of een prijs winnen. Maar oorlogmeter van elkaar opleeuwen is net nou, te waan. dat hoeft Nee. niet meer. Maar het is vrij jong om teamsport boeten te krijgen, te hebben. En dat geldt voor u dan ik. En het is in de boetelucht. Dus ik hier eigenlijk een beetje verwacht dat het, wat dat aangeeft, wordt er ook in komen. Ja. En het publiek wat er op een wal komt, dat is een gemeentelijke zaak. Want die moet toestemming gaan. Of het publiek dat moet gewoon oorlogmeter van elkaar zitten. Of staan. En daar ben boa's voor. Ja, ik heb het wel. Je hint s'avonds gewoon graag wonen, maar het kon net. In 24 hier is het nog nooit gebeurd dat het al last weer. En er weer een heel spannende kampioenschap bij. Maar er is één kampioenschap dat stekt er mij kop en schouders boven uit. 2018, de finale, de ontknoping. Nou, ik ben Sietse Brouwer en ik ben skipper op het scootje van Heerenveen. Ben Jeroen Pietersma, skipper op het rechter scootje. Douwe Visser, skipper van het Scootje Grauw. En daar weer het Schots. En het lieke dat ze een goede start halen hier. Nou ja, herinner je de week net, ik was vast heel erg zenuwachtig. Want wij stonden bovenaan in het klassement. Nou, voor mij wie er net in het klassement net volle meer te heljen. Wij stonden maar 6 skippen om het kampioenschap. En dat weer voor de SKS is dat bijzonder, want meestal ben het 2. Op het moment dat je start en dan zie je al een beetje dadelijk al een beetje tekening in hoe gaat het komen. Nou ja, eigenlijk wie het al duidelijk Grauw kwam als eerste bij de bovenboei. Draait Grauw me tussen. Ja, Grauw draait er me tussen. De eerste ton in en Heerenveen Zaan. Dan denk je van nou, dit ziet er mooi uit. We komen als eerste volgens mij om een bovenboei. En dan denk je van nou, dit wordt kat in bakkie. Maar ja, dan kwam inderdaad die jonge hond. Die was ook uitdagend was, maar dat alles gewoon mag mogelijk weer. En die maken het dus steeds moeilijker, want ze kwamen steeds een skipje dichterbij natuurlijk. Oh bliksem, maar als we er nou maar een skip tussen houden, want alleen nog één worden weer net genoeg. Maar op dat moment drachten wij wel eens zo, is het wel. En wij hier drachten hier. Toen zeggen wij die wien, werden helemaal een letter heel goed eerst op worden. Die zeggen wij wel eens, maar we zijn, als we dat doen, dan komen we wel heel aan eerst over de lijn. Maar dat is net genoeg, Joert, want er moet iemand tussen. Ja, toen kwamen we eraan en toen draaiden we in mijn beleving precies op het juiste moment eronder. Pikte hem op. Dat wie echt. Staat die beelden, ik wist juist, dat is wel kicken. Ja, Ja, hij krijgt hem. Sietse Brouwer krijgt de win op die. En toen trok die winskifting kreeg Heerenveen weer vrije win. En die pakte drachten. Ja, dan is het eerste moment van zwier behalen. Maar dan weer de ploeg, ik weer zo van, nou kom op jongens. We hebben nog hier een kruisraak. Dus het is nog net verleden. Ik heb zelf met oude zield en die man is vreselijk slim. En ja... nee, die is net gek, nee. Die heeft wel een beetje ervaring ook. Ja, dan moet plan B uit de kast komen, maar ja, die weer net zo makkelijk. Dus toen hebben we Heerenveen opzocht. En moesten we die uitbrengen. En Safir uitbrengen dat drachten ertussen komen moest. Ja, dat dienen ze precies goed. Dat is ook wel wat, hè. En op een gegeven moment denk ik van, hé, wat doet de Grauw nou? En toen in één keer vol het kwartje. Ik denk, verdomme, hij wil dus ertussen, hè. En dan ben je zo gefocust en zo geconcentreerd.
om het goed te doen. En ja, en dat het dan ook nog lukt natuurlijk op 5 of 6 seconden kampioen worden. En Jeroen nog gewoon roepen van kom dan maar terug, wij draaien wel, want wij laten nu bakboord. Ja, kiepervel, prachtig. Wat een tactisch spulsje hier van Douwe Visser van Grauw. Jongen. Er is nooit een second, er is net vol ons, maar om de verliezer dan te wijzen, is vol. Dat is gewoon, dat doe je het voor ze. Maar wat achteraf wel, hoe heerst, en dat had wel even deuren, wie wil echt het grutske ziet naar de bemanning daar en naar hoe we die wedstrijd zielt. Want het is de mooiste wedstrijd die ik ooit zielt. Het mooiste is als het op zo'n manier kampioen worden kerst natuurlijk. Dat is elkaar op de lijst, op de finishlijn nog verslaan kerst. Ja, dat lukt die denk ik net samen weer. Nee. Nou, het siddert gewoon nog na als je die beelden en die verhalen zag over die ontknoping op een snitser. Maar Anne, hoe spannend weer dat? Ja, dit weer uit de schroeven. Wij winnen alle uit de schroeven, maar het weer super spannend. Maar de concentratie in die laatste slagjes voor de finish, die weer aan dek super. Er was niks zijn. Alle keer geconcentreerd, alle keer je werk doen. Er was een traaienman, Albert van Douwe, zoon, die ziet voorop. Tammo Oosterhof achterop, maar Douwe Visser. Die draaien, die maken de change uit wat de slagen aanging en de tactiek aanging. En Heerenveen had één constant een slag daarvoor. Als ze toen op die draait heen, dan heen weinig in kampioen worden. En dat weer Heerenveen, die maakt een foutje. En dat ging hem op dat moment ik terug van Ja. nou verliezen ze. En toen hun net draaiden en terughielden, toen dacht ik, nou is het klaar. Toen kwam er ontspanning. Ja, toen nog net, want toen moest Drachten er naar tussen. Ja, ik nog. Dus ja. toen kwam dat pas. Ja, daar is mijn hele horen wedstrijd ondergang. Volg je hem dit? Verkeer je dat volg je? Hij het terug? Wij hebben het in de gaten. Zo, wij zien ik om nog in die top 3 te komen. Dus we gaan dan een klusje met Lemmer en God, ik begat hem even die horen. Nee, maar dus is in je eigen street. Ja, wij zitten in ons eigen wereldje. Ja. En na de tijd, tijdens de prijsreiking gaan we pas van wat er al gebeurt is. Want dat zien we net iets in de gaten. En dan hebben we die filmpjes natuurlijk weer omzien. Het is natuurlijk geweldig. Magistraal. Ja, het is gewoon geweldig. Ja. En dan wil ik zeggen van ja, die Douwe Visser die is toek en slim. Zo is het zelf Sadien, hè? Kun je je voorstellen dat je zelf dit bedenken? Of is dit toch echt even buiten categorie Douwe Visser? Nou, als je Douwe is een heel goede zielder. Maar er ben natuurlijk wel volle meer. Zo hij het Tammo achterop. En wat Anne zei, Albert. Nou, Albert is een van de beste zielers, denk ik. Binnen de vloot. Ja. Als die jongen skipper werd op een snel skip, dan zoals ik nooit werd. Ja, en dan ben je Maar gewoon... hier is het zelf bedenken, kind? Zo is het op dat moment daar ben je ermee bezig. Je bent met je eigen wedstrijd bezig. En wij zitten net in die positie. Nee. Dus dan wist ik net als het zelf betaald is. Nee. Wij bedenken ik wel eens iets. En dan denk ik van ja... Maar die ene is een betere tactische tinker als de oren, of net, Anne? Ja, uiteraard, maar dit kwam gewoon op die paard. Ja, dit kwam grauw op uw paard. En zoals ik zei, Heerenveen die doekte net even in het gatje wat er wezen moest en toen werd het bekeken. En dan, ja, die laatste, kijk wat Douwe zei, de 6 seconden verschil met Drachten. Dus het hier ik misschien ken, maar dit weer echt, ik denk net dat dit ooit weer gebeurt. Nee. Doe is nog nooit kampioen geweest, Gerhard. Hoe is dat? Nou ja, je wil graag kampioen worden, daar doe je het voor. Ja, als je er om een leuke wedstrijd ziet, dan is dat, je had al een heel stuk voldoening. Maar je bent wel zo fel om, je wil het natuurlijk een keer kampioen worden. Wat Ja, wat leidt het om steeds, maar misschien ben je te fel of... Ja, bist je fanatiek? Ik ben wel aardig fanatiek, ja. Ja. Nou, dat hij hem wel, want ook ben ik fanatiek, Anne. Ja, ik sluit me aan bij Gerard. Ik ben ook nog nooit kampioen geweest, net als skipper net. Nee. Wel met de rest. Ja, ik En dat is ik, maar dat heeft Gerard ik aan. Maar ik heb me aansluiten bij al die skippers die geen kampioen worden bijna. Dat is totaal onvrijwillig trouwens. Ja, dat is totaal onvrijwillig. Ja, dat is net de bedoeling. En er is no bemanningslid. Is dat net apart om als oud-skipper dan als bemanningslid? Want ja, je hebt toch altijd onder het helmhout zitten? Ja, maar het ziel zelf. Het gevoel dat je op een scootje stapt en dat die zalen erbij komen en dat je die dekken onder je vielen. Hoe het scootje reageert op een veen, op een romme vlaag, op een minnenvlaag.
En dat gevoel, dat alleen nog al, dat is fantastisch. Dan maakt het net uit dat je Dan- skipper of bemanning Nee, bent. dat maakt het op dat moment helemaal niks uit. En ik heb gewoon op deze leeftijd, van mij een uitzondering, dat ik op deze leeftijd naar mij ga. En nog in meesten klimst. Nee, dat is net weer. Ik word erin taak. Ja, nou ja, maar het is wel wat je hebt. Freddy van der Rijden, die lerenman en die vertrouw ik 100% en die draait me mee. Ik heb En gewoon niks rats ervan. omheen. Weet je waarom zijn we aan het kiezen? Nou, Hij is de lichtste. ja, hij is de lichtste, En ja. ik ken meest wel aan dek. Ja. Nou ja, Gerard, je bent al van zo'n 2004 hier de skipper. Ja. Kun je je voorstellen ooit op een oorskoetje skipper te wezen? Nou, in het begin had ik wel eens een droom gehad op Heerenveen of Snits. Maar dat moet ze nog niet meer mee komen. Ik heb hier hartstikke naar mijn zin. We hebben een super bestuur, het dorp zit er gewoon achter. Nou, wij doen leuk mee, dus dat is ook Ja. wel... Maar waarom woeders dat eigenlijk wel graag op zijn oorskoetje? Ja, als je Heerenveen is natuurlijk het snelste scootje wat er is. Nou, en daar zoen je wel een keer op zielen wel. Ik heb één keer mij weer zielen mocht. Maar het skip, het is gewoon, het is net normaal gebeurd dat zo'n ding hier. Nou, het is toch een carousel, dus het kan toch ooit nog gebeuren? Ja, maar net meer bij mij. Ik ben Nee? mooi bij een woord en volgend jaar hoop ik dat we een nieuwe formule hebben. Dan ben je eigenlijk snel. Nou, en dan... En dan komt dat kampioenschap wel eens een keer in de nou, buurt. ik hoop het. Ik gun het iedereen, maar Michel het best. Ja, zo is het. Nou, van scootjes naar valkjes is een grote stap, maar net in dit hier, in deze zomer. Wij gaan de valkjes zien. Ik lees voor jou 4 keer op bakboord en ze beuken hem er 4 keer in. Dat hij als beginnend skipper waarschijnlijk. Dat is volgens mij hoor. Ik vind het wel goed. En open altijd maar dat ding. Makkelijk wel een move. Hey, wat een gas. Kampioen van Staren. Komt er nou dan nog net helemaal uit? Nee, ja, de concurrentie is ook sterk hier. Hè? Dus ja, we doen het best. Nou, ik ben er niet scheiden, dus dat ging hartstikke best. Ja, een geweldige ervaring natuurlijk, hartstikke leuk. Alleen die rottige rotbrouwers, hè, altijd in de weg, jong. Die broers die maken elkaar hartstikke dood en wij zijn de pineut, hè. Ja, je zit al mooi naar dat valkje zien te zien. Aan de dossier is aan de kant, hè? Wij zitten mooi te zien op het stadsalon en prachtige eerste rang daar en ik heb van genoten. In gedachten hier ik de scootjes zien halen. Ja? Oh ja? Ja. Nou, de zeiltekens staan erop, toch? Ja. Hoe wie het om dit te doen? Ja, prachtig. We hebben natuurlijk eerst keer ook wij zielden in het valkje. Ik heb vroeger wel eens een keer... hier in Lien hebben wij wel evenementjes aan met valkjes. Ja, dat gaat meestal wel goed. Je moet er soms even... achteraf ik beter een beetje ziel kennen voor het iets, want dan kom je er wat beter in. Maar Het wie leuk genoeg. ja, weer hartstikke leuk. Weer Maar echt dat wel prachtig. helpt het net bij een scootje. Nee, natuurlijk niet. Nee. Wat is die liefde voor dat scootje, Gerhard? Zit het in je bloed? Ja, ik ben gewoon helemaal gek van het speeltje. En ja, ik heb vroeger al een keer ontslag genomen omdat ik naar het zielen mocht. Dus zo 4 zit het. Ontslag genomen omdat ze net zielen mocht. Ja, mijn baas zei van, nou, tot morgen. Ik zei, tot morgen. En ik zei, zie ik het maar een oor. Maar hier is het van tevoren net verteld. Ja, zeker. Maar hij meende dat het een grapje weer. Maar Dat is weer geen grapje. nee, als ik wat zei, dan is het zo. Dus ook gongst de scootjes zien en de wist werk lees. Nou, nee, want hij kwam na het goed zien, stond er op hangende pootjes weer bij me. Van, wat alsjeblieft weer bij me komen, want we kennen het zonder iets. Nou, Dat is ik zei, het, jongen, dan zie ik het maar een oor. Ik zei, ik ga helemaal wat doorstaan. dat echte scootjesbloed, dat is op een scootje geboren, of net? Wat broest er dan in je? Hoe ver groei je mee op? Ja, als jonkje hebben we dan mooi maken dat we turf halen uit Drenthe. Maar een bobbelles turf en bieten varen en terpmodder. En dan stonden wij aan de terp met een oude klomp en dan halen we die vette wiermen uit de vette klaai. En dan zetten we jonge smitlintjes uit, wie 6 hier en dan oude mans zien we dikke hielen en hier weer wat vlees. En dat is ik des mee opgegroeid best. En met dat gevoel ziel je dan ik wedstrijden? Nee, dat laat eventjes zo. Ja. Een wedstrijd is een wedstrijd en je moet er goed starten. En Maar ben je er wel bewust van die historie? je bent er je van bewust dat je deel uitmaakt van een club die het uniek is in de wereld. 14 scootjes en dat ben al een heleboel horen bij die IFK's. Maar en al die mannen die nou als skipper op die scootjes binnen, die hun huid en paken, die hebben vijand met scootjes, maar vracht.
Met een opdrukker of met de zeil. En als het in de wind op weer, dan stonden ze in de lijnen. Dan moesten het skutje lopen of bomen of hoe wat. En met die gedachten had je wel van het is uniek dat het hierbij is. En dat verhoort het nooit weg. Nee, viel het voor die, ik zei? Ja, natuurlijk. Ik weet net over mijn vakantie is scootjesielen. En alle weekenden eromheen is scootjesielen. Winter zijn er dan wat reederij, maar het gaat gewoon... het gaat altijd tot zielen. En je probeert altijd beter te worden. En je praat met zeilmakers, je praat met mestermakers. Je probeert dingetjes uit. En heeft het gevoel dat ik hield het nog beter wust? Ja, je wordt elke keer beter. Het wordt elke keer makkelijker om... lietse dingetjes... nauwe wetters. Ik vind het prachtig om te zien. Hier in januari en grauw. Feyenoord, daar ben ik vaak je beste wedstrijd. Ja, en hoe ouder als rust, hoe mooier als dat begint te vinden. Ja. Want het ben echt van die pieldinkjes van, daar even een wachtje, daar even achterlangs en iemand oors even op het droeg te drukken. Nou, dat ben al even van de leuke grapjes die hieruit had ik. Ja. Ik zie gewoon de glimmertjes komen. Dat is wel hartstikke mooi. Op die Islamaren komt het echt gewoon op snelheid om van skippen. Nou, en hebben wij gewoon echt net de snelheid. Maar zulke dingetjes kerst wel... Nou, in zo'n klassement kerst nog wel wat van. Ik ben al 4 of 5 keer... staan wij de eerste week mij bovenaan. Ja. En dan verliest het in de laatste weken. Maar dat grote wetter, ja. En dat gaat tak om je roos. Ja, dat hoop ik al. Ja, zij is het. En ik viel de leefde hier rond tafel voor dat scootjesielen. Maar we zijn alweer aan het eind van deze uitsturing. En hoe leefde voor dat scootjesielen sprutsen? We hebben alle dagen een orde. En hier komt die van Karen Bies, mijn collega. En ik zei eens, onmoon, doeg. De Rai Diepsleper, orde aan het scootje en mijn beppe. Ze wie 20 en een dochter van het Hoge Land. Doet ze trouwde met mijn paken en zijn skip. Hij stier aan het roer. En zij hong in de bergen. En jagen het door de bochten van het Rai Diep. Greenslaan uit en Friesland in. De benen waren bijna onder het ijs. In de roef moesten ze haar zelfs vermijden. Aan dek boezen ze vast met een touw. Soms moest ze haar man de mast in hiezen, als er wat stikken wie er bovenin. Dan houdt zij het helmhout vast. Zeg ze hoe de turfbult henne, gong haar eerwijd oer de ieën. Tocht ze om wat komen zoeken en dat dit haar libben wie. Fluiten de wind door de zeilen, roen het wetter door de waring. Batsten de wegen, kreken het zwut, dan truwde zij het helmhout van haar oor en gong door de wind. Sterk is ze bleun en samar 100 ien. Nou langet ze de warmte van de roef. En zet ik het helmhoutje in de skonken. Roek ik de zwiertrook van het veen. En stuur het skip dwars oer het wiet.